Ze hadden ons eigenlijk beloofd om 1,5 jaar de school nog open te houden. En dat kan ineens een 1,5 maand, is dat dus over schijnbaar. De skok is grut in Kalmerpomp. Nou duidelijk worden is dat Squalle, CBS de wegwijzer, definitief dicht gaat. Begin oktober moesten de leerlingen van groep 7 en 8 al vanwege een lerarentekort naar een oren Squalle ta. Nou valt het doek ek voor de groepen 1 tot 6 en dat is voor de band en haar ouders een drege zaak. Ja, dat hebben we gisteravond proberen uit te leggen. Die is gisteravond niet zo snel gaan slapen en vanochtend was hij vroeg wakker. Het is een uitdaging naar welke school gaat hij. Hij mist zijn vriendjes en vriendinnetjes straks. En dan moet je keuze maken, welke school ga je en waar zal hij zich het beste bij voelen. Ja, dat is verschrikkelijk. Ja, wat mag je doen? Ja, je zei eigenlijk gewoon van, we gaan gewoon dicht en ziet je maar uit. En ja, dat heb ik gedaan, dus ik ben kwaad, maar dus van kijk naar de oorskwal doen. Kan dat jou ergens nog rauw op dak of denk je echt van, of hing je al een beetje zo'n voorgevoel van, er hoeft maar dit te gebeuren en het is mis? Nee, dat hier ik net. Nee, omdat ze zeggen, jongen hier van dit squal hier en volgend squal hier, gaat sowieso erop. Dat gaat dus jongen en daar ging je vanuit. Dus daarom heb ik verzwaar of tenminste bedacht van uw van groep 1 die bloedjeren. Want door zien we die ook naar een oorskwal dingen. Dus nogmaals, we eigenlijk eerst een eerskwal en dan naar de oorskwal jaar. Dus dat is voor u een gefleerd tot en met. Maar dat hebben we toch niet. En om maar uw dorp proberen je nog hecht te houden, zeg maar. En dat is nou comfort. Bestuurder Heidi Rubing van Atlanta zocht geen oren uitwij meer als sluiting. Wiels dat Craiglien nog oors wie. Toen hij ook zei van we loeken alles uit de kast om de squallen draaiende te houden van groep 1 tot en met 6. Je bent in 3-4 weken gauw weer omkwam op dat woord. Ja, dat klopt inderdaad. Dat vind ik ook heel lastig. Ik heb daar ook echt last van. Ik heb de ouders de toezegging gedaan dat het vertrek van groep 7, 8 geen aanleiding is om de school, om geen onderwijs meer aan de andere kinderen te bieden. Nou, dat is ook zo, want het feit dat groep 7, 8 niet meer op school aanwezig is, heeft niks met dit besluit te maken. De onderwijsinspectie had in haar rapport ook aanjong dat de squalle zeer zwak is. Op het stuit is er geen directeur, geen kwaliteitsondersteuner en is er nog maar 1 leerkracht oer. Ook is het vinden van nieuw personeel haast onmogelijk. En dan kan ik daar heel veel verhalen omheen ophangen, maar dat is niet wat ik vind dat ik moet doen. De boodschap is gewoon, ik zie geen kans om onder deze omstandigheden voor deze 24 kinderen een goed onderwijs te realiseren. Ties de jong worden de ouders op de squallen bijpraat over hoe het verder moet met het onderwijs voor haar baan.